Dag dames en heren, u kijkt naar nieuws en actualiteiten van maandag 20 augustus. Kakkestoelemeeën, een spiereling van kinderliedjes. Dat is de titel van het gratis boek en cd voor schoolkinderen dat Velke Krinkmestreeg binnenkort presenteert. De bedoeling van het boek is dat oude dialectliedjes via de huidige geluidsdragers aan de jongere generatie worden doorgegeven. Uit 200 liedjes zijn er uiteindelijk 60 gekozen die in het boekje terecht zullen komen. De verspreiding van het boek en de cd gaat via de Maastrichtse basisscholen en kindercentra. En tot zover het nieuws van vandaag. Na de reclame kunt u nog kijken naar Weekend Lui. Deze nieuwsuitzending en andere programma's kunt u terugzien op rtvmaastricht.nl. Bedankt voor het kijken en graag weer tot morgen.